Deze zes mensen hebben zich ingeschreven via onze Facebookpagina en hebben een plaatje veroverd in de finale. En de winnaar gaat naar huis met de prijs van 1 jaar gratis kiekjes. Als ze nog zin hebben na de kiekencompetitie. De inzet is 1 jaar lang mogen tafelen in het restaurant Kiekjes, het nieuwe kippenrestaurant in Antwerpen. Door zoveel mogelijk kippenvleugeltjes op te peuzelen, kon men aanspraak maken op de prijs. Tijdens de eerste Belgische Chicken Wing Contest namen 5 heren het op tegen 1 dame. In 8 minuten tijd moesten de kandidaten zoveel mogelijk vleugeltjes verorberen. Al snel werd het duidelijk dat het niet zo'n evidente uitdaging was. Moet blazen. Ter ere van de opening van het nieuwe kippenrestaurant Kiekjes hebben wij de allereerste, denk ik, Belgische Chicken Wing Contest georganiseerd. 6 kandidaten die om ter snelste 2,5 kilo chicken wings moesten wegwerken. Het idee is eigenlijk gekomen omwille van het feit dat om op een creatieve manier advertising te maken voor een restaurant is zeer moeilijk. Dus we hebben gezocht van hoe kunnen wij zo low budget mogelijk, zoveel mogelijk aandacht krijgen in de pers en in de media. En hoe kunnen wij ook zo creatief mogelijk en zo ludiek mogelijk onze zaak in de verf zetten. En dan was de chicken wing die hier toch bijna centraal staat, na het half kieken zal ik maar zeggen, hebben die eigenlijk uitgespeeld in een eetwedstrijd. Nog 30 seconden. 5, 4, 3, 2, 1. Gaan we op tafel? Op de eerste plaats is geworden met 820 gram opgegeten chicken wings. Elisabeth! Wat? Ik ben er zelf nog niet goed van. Hoeveel gram heb je in totaal voor? Ik heb iets van 800 gram, dacht ik. Ja, wel. Ik ben verbaasd. Nog maar eens, de underdog haalt het. Inderdaad. Dus jee voor alle vrouwen die veel kunnen eten. Vijf mannen, 5 veelvraten en 1 vrouw erbij. En dat is, zoals ze zeggen, de underdog. En het is deze keer ook effectief uitgekomen, dus ik vind het heel verrassend, sowieso. Ik had gewoon honger, want ik had nog geen middageten gegeten. Dus, ja. Zeg, als je de concurrentie hebt gezien, ze wegen 3 keer zo zwaar als jij, denk ik. Ja, ik weet het. Ik snap nog altijd niet goed hoe dat kan, maar ja, wel. Ja, sneller waarschijnlijk, hè. Sneller en meer. Dus dat heeft niets te maken met gewicht of grootte. Dus, 8 minuten op zich is niet zo lang. Maar eens dat je begint met die kip te eten, je zit ook onder druk kip aan het eten, dus je moet sneller en sneller en meer, dan 8 minuten, dat is, dan voel je eigenlijk helemaal opblazen, lijkt een ballon, dat is waanzin.